een hele goede dag vanuit de Oberwallis. Vanmorgen was ik in Termen. Regen, gaatje op 5, hele nacht geplenst. Voor de vierde keer achterop rijden. Er is al meer dan 200 mm gevallen. En vanmorgen ben ik omhoog gereden van 1100 meter in Termen hier naar 2000 meter op de Simplon, waar ik nu sta, op de pas. Ik heb net even een rondje gereden. Slechte condities. Er is zo'n 30, 40 centimeter sneeuw bijgevallen vannacht. Wegen zijn nog niet sneeuwvrij. Auto's zitten vast. Bussen zitten vast. Gelukkig heb ik een goede Allroad Subaru met winterbanden. Dan kom je een heel eind. Ja, hoe gaat het verder met het weer? Zoals gezegd, we zitten weer in een zoetstouwfase. Op dit moment sneeuwt het hier nog. Af en toe hele harde wind vanuit het zuiden. Vrij zacht, dus die temperatuur die is maar net onder nul. En zo vanaf 1500 meter gaat die sneeuw dan in regen over. Vanmiddag komt er langzaam een eind aan die zuurstouwsituatie. Dan wordt het droog. Ik zie hier al voorzichtig wat opklaringen doorkomen. Ja, en dat belooft een betere vrijdag en vooral een beter weekend te gaan worden. Ik heb er vanmorgen ook al in het weerbericht over geschreven. Er komt een tussenhoog aan, dat schuift over die Alpen in het weekend. Dan gaat die stroming naar het zuidwesten. En dan krijgen we gewoon weer heel zacht weer. Ja, en de volgende week, lage druk Atlantische Oceaan. Hoge druk Oost-Europa, zuidwestelijke, zuidelijke stroming, dan weet je het wel, zacht. Die zuidkant blijft een beetje storingsgevoelig, daar kan het af en toe wat regenen. Die noordkant over het algemeen feunig. Ja, en dan daarna, die vooruitzichten. Geen kans voor de winter. Voorlopig kunnen we dat winterweer wel vergeten. Het blijft gewoon heel zacht. Ja, en die sneeuw hier op die Simplon, ja, die gaat het dan weer moeilijk krijgen. Het zal niet allemaal wegdooien, vooral niet hier hogerop. Ja, hoe het allemaal verder gaat, ik zou zeggen, lees het op www.alpenweerman.nl. Ik ga hier nog even een rondje rijden door de sneeuw en dan snel weer naar Termen. Hele fijne dag vanaf de Simplon in Oberwallis. Ciao!